Hoi, ik ben Tom Lassing, beursbox.nl. Ik ga het hebben over de oorlog in Iran. Daar denk ik dat er wat interessante ontwikkelingen zijn. En ik wil wat vragen beantwoorden die ik heb gekregen naar aanleiding van mijn eerdere video. Voor ik dat wil doen, wil ik je vragen om te kijken of je al geabonneerd bent op dit kanaal. Ik wil proberen uiterlijk in augustus naar 30.000 abonnees te komen. En je zou me ontzettend helpen door je te abonneren op dit kanaal. Ik ga het hebben over Iran. De vraag die werd gesteld is: heeft Amerika deze oorlog veroorzaakt? En die vraag is niet zo 1, 2, 3 te beantwoorden, maar ik wil wel een aantal dingen daarover noemen. De reden dat Iran een atoomontwikkeling heeft doorgemaakt en is aan het doormaken, heeft van alles te maken met de relatie die Iran heeft met Israël, de Verenigde Staten en Europa. Er was een deal. In de eerste regeringsperiode van Trump heeft Trump die deal om zeep geholpen. Daarna heeft Iran gezegd: oké, als er dan geen deal meer is, dan houden we ons niet meer aan die eerdere deal, want Amerika heeft hem verbroken. Dus heeft Amerika deze oorlog veroorzaakt? Ja, deels wel, door de eerste regeringsperiode Trump. Maar heeft nu Israël deze oorlog heeft die veroorzaakt, gestart met hulp van de Verenigde Staten? Nou, daarop kan ik volmondig nee zeggen. Netanyahu heeft niets, maar dan ook niets gedeeld met de Verenigde Staten. Hij is enkele maanden geleden geweest in Amerika, heeft een presentatie gegeven en de Verenigde Staten, de regering Trump, heeft aangegeven: dit zien wij niet zitten, dit willen we niet doen, hier gaan we je niet bij helpen. En Netanyahu heeft toen gedacht van oké, dan doen wij het zelf. En hij heeft dus alles georganiseerd zonder de Verenigde Staten dat te vertellen. En hoe weet ik dat? Nou, dat is heel simpel. De Verenigde Staten heeft een aantal carrier groups. Dat zijn een flink aantal schepen om een vliegdekschip heen. En dat vliegdekschip heeft dan een luchtmacht daarop staan waar een redelijk groot land mee vergeleken kan worden. En denk dan aan bijvoorbeeld een luchtmacht van Frankrijk of Engeland. Nou, op één zo'n carrier group heb je dan een militaire macht zo groot als een redelijk groot land. En die carrier groups, die waren niet eens in de buurt van Iran. In Europa was er geen één aanwezig. Degene die in Azië aanwezig was, en dat was er maar één, die lag op dat moment dat die aanval kwam nog helemaal aan de verkeerde kant van Indonesië. En het ziet er naar uit dat nu, vannacht, dat die eerste carrier group in de buurt van Iran gaat komen. Dus Verenigde Staten heeft zich volledig, maar dan ook volledig laten verrassen door die aanval van Israël. Maar waarom hoor je Trump dan nu al een paar dagen zeggen: wij hebben? Nou, ik denk dat dat alles te maken heeft met het succes wat Israël heeft bereikt, het militaire succes. Israël heeft die aanval ontzettend goed opgezet en enorm goed uitgevoerd. En militair gezien is Iran verslagen. Dat betekent niet dat die oorlog voorbij is, maar militair gezien is het over en uit voor Iran. Nou, hoe kan dat veranderen? Nou, dat kan veranderen doordat andere partijen mee gaan doen, of zoals China spullen gaan sturen. China heeft 3 vliegtuigen vol met militaire goederen naar Iran gestuurd. Die zouden officieel naar Luxemburg gaan, dat is op het vrachtbrief, maar ze zijn in Teheran blijven hangen. Nou, dus dat zou een verandering kunnen geven. Maar vooralsnog ziet het er niet naar uit. Dus Iran is militair verslagen. Dat ziet Trump ook. En Trump heeft al eerder gezegd, hij heeft niet zo'n goede relatie met Iran, dat hij wil hebben dat Iran geen kernwapens heeft. Alleen Trump heeft nooit een idee gehad, hoe ga je dat nou aanpakken? Nu heeft Israël hem de mogelijkheid gegeven om Iran dus inderdaad los van het atoomprogramma te krijgen. En vandaar dat hij zegt wij. Ik weet vrijwel zeker, en ik zit ook wel eens compleet mis, want ik had ook niet verwacht dat Trump president zou worden. Maar goed, ik weet vrijwel zeker dat de Verenigde Staten die aanval op Iran gaat ondersteunen.
Dat hebben ze nog niet gedaan, maar dat gaan ze doen. En dat gaan ze doen op mogelijk 2 manieren. De eerste manier is de bunkerbuster inzetten. Dat is namelijk een bom die tot een flink aantal meters diep kan komen in de grond. Nou zijn het alleen zo dat die bunkers van Iran, die liggen meer dan 90 meter diep in de grond. En dan is de vraag of die bunkerbuster dat aan kan. Er is een kans dat hij dat dus niet aan kan. Nou, dan is dus het punt, is dan die bunker vernietigd of is die alleen onbereikbaar gemaakt? En is dat laatste voldoende? Tweede mogelijkheid is dat er een grondoffensief komt, dat de Verenigde Staten gaat helpen om een flink aantal militairen daar naar het atoomprogramma te krijgen en het dan echt fysiek met soldaten op de grond op te blazen. Nou, daarvoor zal je dan echt wel zeker moeten zijn dat je het luchtoverwicht hebt en dat je die soldaten daar kan hebben zonder dat ze van links en rechts aangevallen worden door het Iraanse leger. Nou, dat is dan even nu een punt. Daar kan de Verenigde Staten mee helpen, want Israël kan dat zelf niet. Daar hebben ze niet de vermogen toe. De Verenigde Staten zouden het wel kunnen hebben. Dat geeft tevens aan waarom het zo belangrijk is dat de Verenigde Staten een aantal bases heeft in Europa. Want van daaruit kan geholpen worden. Trump die wil die bases gaan sluiten, want hij heeft niks meer met Europa. Maar nu zie je dat het toch wel een nut is, ook voor Trump, om militaire bases in Europa te hebben. Of hij dat daadwerkelijk doorziet, dat is maar de vraag. Maar goed, het is wel iets wat meespeelt. Maar ik weet dus vrijwel zeker vanwege het feit dat die carrier groups niet eens in de buurt waren, dat de Verenigde Staten volledig verrast is geworden door dit. Maar het succes heeft Trump een kans gegeven om een oorlog te winnen zonder dat hij risico loopt. En dat laat hij zich niet ontnemen. En vandaar ook dat hij dus de afgelopen dagen al wij heeft gezegd, terwijl er nog helemaal geen sprake was van wij, want Israël heeft het gedaan. Daar wil ik het voor nu bij laten. Wat ik al zei, abonneer je op dit kanaal, dan haal ik die 30.000 tot in augustus haal ik nog. Waarom is het belangrijk? Nou, met name is het belangrijk voor het algoritme, dat die video's beter gevonden worden. En ik maak ze om ze gezien te laten worden. Daarom, dat is dan de hoofdprioriteit, dat mijn video's gezien worden. Anders hoef ik ze niet te maken. Dus daar helpt daar enorm mee. En 30.000 is voor een kanaal als dit hartstikke mooi in het Nederlands. Er zijn er niet zo heel veel die dan tot grote hoogte kunnen komen als het ook nog eens een keer een serieus onderwerp is. Want kattenfilmpjes die doen het veel beter. Serieuze onderwerpen, ja, dat is nog steeds een beetje lastig. Te veel mensen op internet gebruiken internet alleen voor spelletjes of voor ontspanning. En in dit geval probeer ik toch het stukje wereldnieuws te duiden. Dus abonneer je op dit kanaal. Ga ook naar de website www.beursbox.nl en schrijf daarin op de gratis nieuwsbrief. Dankjewel voor het kijken. Tot de volgende keer. Houdoe!